Ja. Ja, Bas, kom op. Ja. Kijk. Zo, die was Bas voor je kijken. Die. Nog één keer, meneer. Bas, nog één keer. Hier. Zo, kijk eens. Kijk, zo kijk. Dat ken je niet, joh. Kijk. Nee, ja, maar kijk. dat is niet zo. Nee, Bas. dat is niks. Bas. Kijk. Nog een keer, Bas. Eigen kalkies. Eigen kalkies. Nog een keer. Ik heb niet gezien. Nog een keer. Zo, kijk eens. En... Oké, Bas, even nou niet meer. En hoe doe je als je koud hebt? Bas, even een handje drukken met Alex. Even een handje drukken. Nee. Niet? Doe maar even, Alex. Nee, dat kan niet, want ik weet dat hij Doe dan, hij verliezen. komt doen, man. Ja, pas. Hoe doe jij het koud Zit. hebben? Vraag. Ga, Bas, ga zitten. Hé, nou, stouw. Zo. Ga. Je hebt net vergeten, donderdag. Dan wil je niet voor Alex. Alex, dan wil je niet voor hem. Wacht. Wacht even, Alex, groep weg. Ja. Oké, ga je van. Die kan kijken, daar wordt een foto gemaakt. Kijk, hij maar ja. Ga je gaan. Hij Kom maar. verder. Stem maar kracht. Ja. Stem maar kracht. Ja. Je mag een kracht zetten wat je wil. Ik wacht wel. Ja. Zoetje moet boys. Ja, maar je ligt Bas, daar kijken. Je ligt er al op, Bas. Nee hoor. Jawel hoor. Hé, de hand moet op. Kijk, en dat is Nee, niet. Nog Nee. niet. Nog niet. Kom op, Bas. Ja, nu wel. Nee, hoor. nog niet. Nu wel. Nee. Bas, wacht eens even. Nee hoor. Nee. Die knop op. Maar zo. Kijk. Nee hoor. Nee hoor. Doe eens zo. Hè? Met z'n rol? Wat? Met Zero even een handje drukken. Deze. Zero. Deze hand, Jeroen. Nee, Dit is niet. Hé, maar we willen wel anders pakken. Hij heeft alle Joegoslav gewonnen, nou een Antillen. Kom, zit dan. Alex, speel je niet meer met die anderen? Nee, niet doen. Die hefting gaat los. Nee hoor. Hé, kijk. Ik kan overstaan. Nee, hoor. Zegt hij nee. Je moet altijd weer bij je duimbeet pakken. Maar kijk, als je zo doet, ik zie niks van. Nee, heb je hier niet gezien? Dat kan niemand hier van wat zeggen. Dat is mijn zo. Hij is beest, hè? Raul gaat misschien 5 Sterkste man van Mem Holland te zijn. Zeker. Bas. Ja? Oh, lekker. Oh, lekker.